Odilia. Ja, Odilia en dan verder? Rens. Rens. Ja, Zoals in het circus. ja, maar dan met een S. Oh, met een S. Ja. En ook niet van de Rens, want dat is het Limburgse. Ja. Maar Ja, nee, u klinkt niet heel erg inboorlingachtig. niet heel erg inboorlingachtig. Nee, maar we wonen op dit mooie plekje wonen we wel al ruim 17 jaar. Ja, want een mooi plekje is het, hè? Ja, het is geweldig. God allemachtig. 2 huizen op de rondweg. U bedoelt dat er maar 2 huizen zijn op deze weg? Nou ja, de rest zijn stallen. Dus, En dan toch even de trigger, hè? De blaffende ooievaar. ja, de blaffende Odilia. ooievaar. Ja. Vertel. Ken je de blaffende vis in Amsterdam? Nee? Is dat Nee? een kroeg of zo? Ja, dat is een kroeg. En die maken met Koninginnedag hebben die altijd, of Koningsdag nu, hebben die altijd een prachtig... maken ze een gevel altijd helemaal typisch in een bepaald onderwerp. Dus in Amsterdam, waar ik in ieder geval 10 jaar gewoond heb. En waar mijn liefje ooievaar vandaan komt. Mijn liefje heet ooievaar. Ah! En dat schrijf je ook zo met een Y? Ja, dat schrijf je ook zo. Formeel in zijn paspoort staat het met IJ. Maar er is één kant van de familie die schrijft het met een Y. En de andere kant schrijft het met een IJ. Dus, dus het wordt binnen de familie... Ja, en dan hadden we hem eigenlijk... Hè, maar het bord is gemaakt door een vriendin van ons. Ja. Die in Den Haag woont. En dat is een vriendinnetje, die had ik al toen ik klein kind was in Duitsland. Oh. Dus onze vaders zaten daar allebei gestationeerd in het leger. Dus wij waren toen al vrienden. En zij heeft het bord gemaakt. Ze is ook kunstenaar. Alleen het had dus een AE moeten zijn op zijn Limburgs. Dus dat is nou... Zien we door de vingers. Zien we door de vingers. Ja, en het blaft hier. Ja, dat is... Dat heb je gemerkt toen je aankwam. Maar nu zijn ze dan weer heel... het is wel een mooi stel, hè? Ja, het is een prachtig stel. En meer hebben jullie er niet? We hebben er 4 gehad. Maar vorig jaar zijn we er helaas 2 kwijtgeraakt. Eentje is hier op het zandpad overreden door iemand die op zijn beeldscherm op zijn radio zat te kijken. En de ander is helaas bij ons in de tuin verdronken. Jeetje. Maar, en die ruwharige die is nieuw. En dat is wel grappig, want in de tijd inderdaad dat wij klein, 1, 2 waren of zo, toen had ik ook een ruwharige tekkel. Dus, en die ander die is in 2017 overleden. Dus ja, we dachten we houden het er bij 2, maar als een ruwharige tekkel voorbij komt dan, ja. Dus we hebben dus een tijd 3 tackles gehad. En dat andere is een Griek. Dus we hebben allemaal aanloophonden. We hebben één keer... Een Griek? Ja, dat is een Griek. Een zwerfhond of zo? Of ja, niet. Hij is wel... Ja, de moeder... We kennen de eigenaar van de moeder. En die heeft hem op straat gezet of de moeder op straat gezet toen ze zwanger was. En die is weer door vrienden van ons is die weer opgevangen. Dus ik weet waar die groot geworden is. Maar ja, het waren 9 broers. Dus de eerste 5 waren snel weg en toen waren er nog 4 over. Dus hij is bij ons, maar er zijn nog steeds 3 broers en die zijn 2. Die zoeken nog steeds een adres. Dus daar zijn we ook nog steeds mee bezig. Maar ja, op een bepaald moment houdt het bij ons ook op. Jullie zijn wel erg begaan met de beestjes? Met beesten en met kinderen. En met kinderen? Ja, die hebben we zelf niet. Maar ik maak me erg druk om wat er in het onderwijs mis is. Waardoor gewoon een aantal kinderen langs de kant staan. Of gewoon thuis op school. Of verveeld het raam uitkijken. Mm-hmm. Of gedemotiveerd zijn. Mm-hmm. En dat is niet omdat ze geen motivatie hebben. Maar dat is omdat de school het er gewoon niet uithaalt. Dus wij maken ons hard voor Agora-onderwijs hier in Pelemaas. Dat niet iedereen naar Roermond hoeft te reizen. Want in Roermond is nu ook de zijinstroom is kort gesloten. Ja, omdat ze ook vinden dat gewoon scholen hun eigen verantwoordelijkheid moeten pakken. En dat zij niet voor heel Limburg en daarbuiten gewoon de opvang kunnen doen van wat niet meer maar de scholen... De nieuwe trend was toch dat op scholen alle kinderen mee moeten kunnen. Ja? En dat ook de docenten daarop toegespitst moeten zijn. Ja, en het leuke is dat Pelemaas in het primair onderwijs daar heel ver in is. En daarom is het hier ook heel erg nijpend. Want de basisscholen die
doen het gewoon anders en passend. En we hebben hier een prijswinnende school, Nieuwschool, zitten. Die doet het helemaal geweldig, maar die heeft dus ook veel zijnstroom van andere basisscholen. Ook buiten Pelemaas die het zelf niet kunnen. Is dat de school hier in het dorp? Ja, Panningen. In Panningen? Ja, Panningen, met Johan van der Beuken als directeur. Maar we hebben hier veel meer scholen die dat gewoon goed doen. Ja, en dan zit je, als je in zo'n bewuste regio zit en als dan het middelbaar niet wil. Dus we hebben net afgelopen woensdag, na een verkenning van 6 maanden, hebben we van het Bouwens doorgekregen dat ze het dus niet... Dat ze toch weer zelf gaan doen. Bouwens van der Booien. Bouwens van der Booien, ja. Dat dus wij hadden graag gewild dat ze inderdaad naast het Bouwens een leerroute zouden opbouwen. Agora en Sommel en Agora Roermond waren van harte bereid om daaraan mee te werken. Alleen, ja, weet je, als je het niet ziet en als je nog steeds denkt dat je het op een andere manier kan oplossen. Er is gewoon een grote groep die er behoefte aan heeft. Gemiste kans dus. Ja, een enorm gemiste kans. Maar ik snap het wel. Als je het niet kan zien, dan hoor je het probleem ook niet. En dan denk je door wat pleisters te plakken en dingen dat het wel overgaat. Maar die pijn van die kinderen, die heb ik gezien dat ik bij Spirare heb gewerkt in Venlo. En dat zijn hoogbegaafde drop-outs. Dat is echt het extreme geval van dat. Maar ik bedoel, dat wil je voorkomen. En ik bedoel, je hoeft niet hoogbegaafd te zijn om het op school gewoon niet fijn te hebben. En elk kind kan gemotiveerd leren. En dat laten ze in Roermond, laten ze het gewoon zien. Dus wij willen dat graag dichtbij. En tot die tijd, ja. Weet je, een heleboel mensen weten het ook nog niet eens. We hebben enquêtes uitgehouden, dingen. 30% van de mensen is niet eens bekend dat het fenomeen bestaat. Dat er iets anders is dan traditioneel onderwijs. Heb je zelf in het onderwijs gezeten altijd? Nee, mijn moeder is onderwijzeres geweest. Dus dat is wat ik ervan mee heb gekregen. Ik heb altijd wel op mijn werk talentontwikkeling, leiderschap, dat soort dingen gedaan. Ik heb 23 jaar in de energieproductie gezeten. De laatste 10 jaar als HR. Dus wel veel met persoonlijk leiderschap bezig geweest. Dus ik denk dat daar ook wel de trigger zit. Als je ziet op het werk dat mensen het, weet je, niet van binnenuit bij kunnen wat ze leuk vinden, dan kan je dat proberen op het werk te veranderen. Maar mijn inzicht was dat, ja, dat moet op school al. En als je het op school anders doet, dan hebben we straks ook hele andere medewerkers. Ja, je moet aan de voorkant van het probleem gaan zitten en niet aan de achterkant. Nee. We dwalen leuk af. Hè? Nee, helemaal niet. Helemaal niet. Nee, want als jij op een gegeven moment op zo'n manier over het onderwijs spreekt, wat voor heel veel mensen denk ik herkenbaar is, dan denk ik dat gewoon echt, dat is echt heel nijpend en heel actueel. En het is een hele grote pijn in het systeem. En weet je, er zijn een paar mensen die zien het. Alleen als de grote menigte, als de dominante, hoe heet het, de dominante groep, als die het niet ziet, die zijn er bang voor. Ja. Die zijn er bang voor op een of andere manier. En ze zien het ook niet. Dus in die zin kan je het niet kwalijk nemen. Alleen voor de kinderen is het gewoon niet leuk. Ja. Dus ja, weet je, dan moeten ouders, ze hebben er heel veel voor over. En als ze het kunnen betalen, weet je, dan gaan ze inderdaad met openbaar vervoer naar Roermond. Ja. En anders fietsen. Ik weet een jongen uit Beringen, die fietst ook naar Roermond. Maar ja, ik heb ook net met een oude groep in Venray gesproken. Ja, dat kost €4.000 met openbaar vervoer een jaar naar Roermond. Ja. Ja, en dan is voor hun Nijmegen om het even. Want daar ga ik straks nog even naar de open dag kijken. Nu zei je dat net. Ik vond het zo leuk. Ik mag je zeggen. Ja, ja. Nu zei je dat net zo leuk. Mijn liefje. Ja, mijn liefje. Over meneer Ooyevaar. Hoe heet hij van voren? Duncan. Ja. Duncan Ooyevaar. Duncan. Ja, zijn ouders waren anglofiel. Wat zeg jij tegen hem? Kort je dat af? Of zeg je gewoon Duncan? Nee, soms Dunk. Dunk. Ja, en soms geil rattenstaartje. Oké. Geil rattenstaartje. Ja. Nee, de blaffende ooievaar. Trouwens, je komt heel goed weg, want wij geven de uitzending altijd een titel. En geil rattenstaartje past net niet op onze programmakaarten. Dus zijn net iets te veel tekens. Ik zou het niet doen. Maar
ja, wat ik ook leuk vond, is dat je zei van de ene helft van de familie schrijft het zo, de andere helft van de familie schrijft het zo. Maar die kunnen wel met elkaar nog door één deur? Die ooievaartjes? Ja, die kunnen wel met elkaar door elkaar. Maar je kan wel, maar je kan wel zien, er is een Haagse tak en er is een Amsterdamse tak. Ja. Dus ik bedoel, dat verschil is er. Verschil is er wel. En hoe kom je hier terecht? Hier? Ik ben overgestapt naar Nuel. Nee, daarvoor. Probeer geen namen te noemen. Oh, sorry. In verband met reclame. In verband met reclame. Nee, maar ik ben er ook weg en ik ben er ook geen fan meer van. Oh, dus, dan... nee, maar we zullen geen namen noemen. Dus ik werkte voor een energieproductiebedrijf in het westen van het land. En werd gebeld door een grote energiemaatschappij die geen centrales had. Of die hadden 1 centrale, hier in Limburg gekocht. Oh. Dat was de kolengasser in Buggenum. Ja. En daar ben ik plantmanager geweest. Oké. Ja, totdat ik mijn oude collega's weer erbij kreeg. En toen was ik te groot voor groot voor het servet en te klein voor tafellaken. Ja. En zo ben ik dan weer de HR ingerold nadat ik eerst de integratie gedaan heb. Dus voor het werk hierheen gekomen. En door de vooroordelen heen gebokst. Want mijn voorganger, die kende ik, die hier zat als interim. Dus... En dat doe je nog steeds? Nee, helaas. Ik ben daarvoor wel weer teruggekomen. Want ik ben in 2005 weer naar Amsterdam en naar Utrecht teruggegaan voor het werk. En eind 2012 begon het verhaal van de sluiting te lopen. Dus toen ben ik steeds meer deze kant op gegaan. Hebben we, weet je, aan het sociaal plan, maar hoe ga je het doen? Dus adviesaanvraag, dat soort dingen gewerkt. En heb zelf het project gedaan van de begeleiding van werk naar werk. Omdat 135 mensen moesten naar ander werk toe. Dus die sluiting. En ik had geen zin, toch weer een soort moederkloek gevoel dingen. Ja, dat ben je wel, hè? Ja. Ja. Dus dat zit er wel in. Dus ik voelde die verantwoordelijkheid en ik had geen zin dat een andere projectmanager, een externe projectmanager, dat anders of zo zou doen zoals ik het niet zou willen. Dus we hebben het heel warm, maar ook heel duidelijk. Dus met veel liefde, maar ook heel veel duidelijkheid en geen uitzonderingen hebben we het gedaan.